2017 werd ik begonnen met bodybuilding. Mijn eerste competitie was het jaar 2000 tot 2004. Toen ik opgehouden dat ik 2017 weer begon en dat ik nu nog bezig was. Ik heb besluit om bodybuilding te doen. Want mijn ma was een bodybuilder geweest en mijn familie was bodybuilders. En toen ik maar dit besluit, ik ga bodybuilding doen. Dat is mijn sport wat ik like. Ik oefen 2 keer per dag. De oefen als ik aankom, dan waar ik bij eerste op. Ik doe mag exercise en dan doe ik misschien nog 1 bodypart. Die aankom ik weer met de andere trainingpartner. Ik probeer nog een ander bodypart of 2 andere bodyparts. Ik oefen 3 keer, 3 dagen week. En dan als ik 1 dag dan ga ik weer 3 dagen. Want mijn voet wordt gesplit. Zoals benen, zoals je arms en ruggen weer samen. En dan is borst en schouders. Ik oefen 3 dagen, 1 dag af, dan weer 3 dagen, weer 1 dag af. Dat wordt zeggen, ik oefen eigenlijk 6 dagen weer. Ik wil mijn lichaam net nog een beetje groter is. Want als ik zie ga deel in de video, lijkt hij al ik nog nooit kilo gestaan. Maar al wat ik met alle lijkt goed. Daar hebben we net nog zo'n paar kilo, zo'n 5 kilo, 5 tot 7 kilo op deel. Dan weet ik mijn lichaam maar terecht in alle deel te nemen. Die competities. Baie mense kyk net per size. As jy net per size is vir definisie wat hulle kyk, dan moet gesny wees. Jou liggaam moet gebalance wees. Baie mense dink net omdat 'n ou se liggaam groot is, hy is op die naald of iets. As jy net van op die naald is, hoe sy eet, hoe sy oefen en jou dan begin nog rus op aan kry om groot te word.